Pas even. Je showen. Met je mooie broek. Nee. Wat een hiphopper. Wat een hiphopper is het vandaag. Ja? Ah, daar is hij. Daar is hij. Hij komt er niet bij, weet ik wel. Ja, ja, nu ben je erbij. Hihi, trotse papa. Ja. Is net op tijd voor de fles. En stoere Rocco laat even zien hoe goed hij gedronken heeft. De hele nacht door. Vreedzak. En gepoept. En geplast. En gebadderd. Ja, laten we nog even zwaaien.